Op de persoonlijke tip. Tijden zijn veranderd. In 10 jaar de hele wereld om me heen. Wat ooit was verdween. Eerst beste vrienden, nu niks meer in gemeen. Een ander ritme in mijn hartslag sinds mijn mama pa verliet. Sindsdien woon ik met hem samen, maar mijn stem verstaat hij niet. Uit sympathie gebleven, weinig sympathie gekregen. Van mijn strijd in het leven, ambitie niet begrepen. Nieuwe vrouw geregeld, ik vijfde wiel aan de wagen. In een huis waar ik woon en om niks hoef te vragen. Tijden zijn veranderd, ik kan me nog herinneren dat we vrienden waren en nu maak je me misselijk. Denk aan mijn oude vriendengroep en klasgenoten. Met sommigen gaat het niet zo goed, andere gasten hoger op. Directeurs en managers, zelfs BNS'en. Anderen zie ik met blauwe lip op straat slenteren. Gek hoe dat kan lopen in zo'n korte periode. Ik probeer ergens te komen, lang doe ik erover. Veel gasten met wie ik omging in de jaren zijn nu vader of zitten onder de plak met dames die een kind willen baren. Zodra iets wankelt zal dat blijven tot het kantelt. Iedereen ervaart het, de tijden zijn veranderd. Wat was is geweest, maar wat zal nog komen? Wie zal het zeggen en wie zal dat geloven? Waar zal het schip stranden? Ik knijp in mijn handen, er blijft niks van over. Tijden zijn veranderd, wat was is geweest, maar wat zal nog komen? Wie zal het zeggen en wie zal dat geloven? Waar zal het schip stranden? Ik knijp in mijn handen, er blijft niks van over. Tijden zijn veranderd. Ik heb mijn eerste vriendin alleen geen eeuwen meer gezien. Zat meteen een nieuwe vriend, ik had het kennelijk verdiend. Als ik terugdenk aan die tijd